Ik zou graag de aftrap willen geven met de presentatie. Als u leuk. Wat is de aanleiding? Volgende sheet. Zes verenigingen die met elkaar een bestuur zijn gaan vormen. Deze clubs om met elkaar een beweging op gang te brengen. Dat is 5 jaar geleden begonnen, ook in de raadzaal, om het verschil te maken. Want dat was eigenlijk de vraag van vanuit de maatschappij ook het verschil maken als het gaat om doelstellingen, maatschappelijke doelstellingen. Wat vond u van deze politiek? Ik vond dat het in het begin heel veel ging over het geld. En hoe kunnen we het geld nog ergens weghalen als natuurhuis? Maar aan het eind van de vergadering vond ik toch heel veel positieve geluiden. Waarbij het niet zozeer ging om het geld, maar wel van hoe gaan we het realiseren, het natuurhuis. En dan moeten we maar zien als gemeente met slimme oplossingen komen waar we het geld vandaan halen. En zaken die in het verleden mondeling zijn afgesproken, om die ook dan goed vast te leggen. Zodat iedereen weet waar ze aan toe zijn. Maar ik heb het gevoel gekregen dat iedereen voor is voor het gemeente, voor het natuurhuis. Dat men het wil en men gaat nu op zoek naar geld. En waar het vandaan moet komen, dat is nog niet helemaal bekend. Maar vond u niet dat het een beetje verzanden in procedures? Dat wel, maar dat hoort volgens mij bij de politiek. Om daar eerst wat zandstormen op te roepen enzovoort. Heb je hier wel naar gekeken? Heb je daar wel naar gekeken? Nou, we hebben alle mogelijke oplossingen om geld bij elkaar te krijgen, hebben we onderzocht. En dit is het gewoon. Het is... We hebben uitgebreid ook met de aannemers gesproken, met subsidiënten, sponsoren. Maar we komen 180.000 euro tekort. En dan moeten we nog ontstinkende best doen om die 100.000 en ook die 50.000 euro bij die aannemers weg te krijgen. Maar dit is het zo'n beetje. En zit daar die 175.000 van het gebouw aan de Delftse straat bij in? Ja, daar zitten we in. Ja. Dus als we 100.000 subsidies spontaan start krijgen, 175.000 van verkoop van de tijdelijke natuurhuis. Dan komen we nog 180.000 euro tekort. Dat is nog een heel bedrag. Dat is gewoon een heel, heel groot bedrag, dat klopt. Maar als je kijkt wat de gemeente ervoor terugkrijgt. Ze krijgen een prachtig natuurhuis in een heel mooi park. Wat onderhouden wordt door de Stichting Natuurhuis. Het wordt echt straks een parel van de stad. En als je er langs loopt, dan zullen heel veel mensen naar binnen toe gaan. En ook het grote voordeel is dat veel meer mensen dan ook het nut van de natuur of... inzien.